In het gemeentehuis komen op de laatste kermisdag de exploitanten, horeca en andere betrokkenen bijeen voor een korte evaluatie en het uitreiken van de George Remer kermisprijzen. Hoe is de kermis verlopen? Het is heel goed verlopen. Kijk, ik vind het altijd lastig als burgemeester een beetje op afstand te kijken hoe druk het nou eigenlijk is geweest en hoeveel mensen er eigenlijk hebben besteed. Maar wat ik van de ondernemers terugkrijg, is een goed drukke kermis geweest. Zeker als we een beetje de risico's van het weer van tevoren hadden voorspeld. Is het ook wat drukker geweest op de momenten die andere jaren wat rustiger waren, op dinsdagmiddag en zo. Dus voor mij, voor heel veel mensen een hele leuke kermis. Een veilige kermis geweest. Het is een kermis geweest met voor de horeca altijd volle terrassen. En voor de exploitanten die laten horen dat het een goede bezetting was. Wij zijn als politie zeer tevreden hoe de kermis is verlopen. Ook het voortraject, de samenwerking met de gemeente en met beveiligingsbedrijven en ja, de horeca en die soort zaken wat eigenlijk toch betrekking heeft op de kermis allemaal. We hebben vrijdag een geweldsincident gehad waar we snel ook als politie bij waren, of in ieder geval informatie over kregen. Daar hebben we zaterdag meteen op geïnvesteerd om te zorgen dat dat niet de hele kermis door zal gaan, dat we daar de hele kermis last van hebben. Dus we hebben meteen eigenlijk een beetje pas op de plaats gemaakt van tot hier en niet verder. Er komt nog wel een strafrechtelijk onderzoek, maar we willen eigenlijk niet hebben dat zo'n incident de hele kermis gaat verstieren, zal ik maar even zeggen, dat het niet prettig is. Dus wat dat betreft, en voor de rest hebben we eigenlijk we hebben geen geweldsincidenten gehad. Het is voor ons een hele goede kermis geweest op veiligheidsgebied. U zei net dat het weer een mooie kermis was. Wat was uw hoogtepunt? Nou, ik ben gisteren heb ik de Kamele-race voor het eerst in mijn carrière gewonnen. Voor het eerst in 3 jaar vendraai. En uiteindelijk 2 punten gehaald. Dat is ook helemaal 3 keer niks natuurlijk nog. Maar toen ben ik met een vriend van mij, hebben we allebei een pet opgezet en zijn we de kermis over gaan lopen. Dat was echt heel erg grappig. Het zijn natuurlijk pets die een beetje opvallen qua kleur. Dus dat was wel heel erg grappig. De Kamele-race mocht ook een kermisprijs in ontvangst nemen. Net als Los Churros, de nostalgische draaimolen en de Jumbo. Dit jaar is in ieder geval het prijs voor het grootvermaak naar de Eclipse gegaan. Ja, dat is ook wel heel bijzonder. Je gaat over de kop en eigenlijk nog een keer over de kop.